De wind is terug. De wind is terug. Er staat een straffe bries over het diep. De bomen buigen en de kou die onderweg is naar ons is al voelbaar. Schoenen aan is toch weer even wennen, zuchtte een collega, na een hele zomer op blote voeten. Ik knikte, al had ik de hele vakantie niet blootvoets doorgebracht, wel op slippers en in korte broek. Het heeft toch iets, moet ik zeggen, het wisselen van de seizoenen. Al geeft het een onbestemd gevoel dat het 's avonds tegen 9 alweer donker is. Ook dat is wennen. Een herinnering dringt zich op, van een van de mooiste vakantiedagen deze zomer. De dag voor vertrek naar huis. De caravan was ingepakt, de zon scheen nog volop en mijn vrouw en ik zetten een tafeltje met 2 stoelen neer, pakten een fles witte wijn en gingen aan het jatseën. De hele middag. Maar de wind is terug. Ik begrijp dat er nog wat mooie dagen aankomen, een laatste groet van de zomer en dan kunnen de terrasspullen weer onder dak, maaien we voor de laatste keer het gras, sluiten de kas, zetten de verwarming alvast hoger en nemen een extra pilletje tegen de winterdepressie. Waar ik me wel weer op verheug, als het buiten regent en stormt, is het heerlijk om binnen te zijn. Ik heb zin in bonensoep.